luister. Dus ik ga even luisteren voor jou. Close-up, dus van dichtbij. Ook is de achtergrond zwart, zoals je kan zien. Lekker donker. Ik heb de achtergrond gestofzuigen. Om alles pluisvrij te maken. En ik heb het zelf ook nog. Ik heb zelf het doek gestreken. Hij staat nog hier. Hij is afgekoeld. Maar ik hoop dat je de vouwen niet kan zien in het doek.
rustgevend. Ik word er zelf ook rustiger van. Maar ik merk toch wel dat ik het moeilijk vind om lang rustig te blijven. Ik ga tussendoor naar het kristallen en mindfulness boekje. Maar ik merk dus dat ik het wel moeilijk vind. Ik zou ook zo weer in de snelle modus gaan. Maar ik doe mijn best. Dus het is uit mijn comfortzone. Maar dat vind ik eigenlijk ook wel erg leuk. En dit doe ik natuurlijk speciaal om jou tot rust te laten komen. En wie weet krijg je zelf al tingles. Krijg je zelf al tingles. Tingles. Krijg je zelf al tingles. Dit is het boekje die ik heb gekregen bij een cadeautasje van mijn opleiding, als ik het goed heb. Dit gaat dus over de kristallen en over mindfulness. En ik wou weer eigenlijk samen met jou doorheen gaan bladeren. Zoals je kan zien, heel veel woordjes staan erin, heel veel tekst, maar ook zeker veel foto's van de edelstenen of kristallen. Ik noem het persoonlijk zelf eigenlijk edelstenen. Het verschilt wel eens hoor, hoe ik ze noem. Maar voornamelijk edelstenen. Oh, is het de amethyst? Oh nee. Ik zie iets paars en ik denk meteen dat het amethyst is. Ik zou voor jou eens mijn favoriete steen opzoeken. Dat is namelijk de amethyst. Wanneer ik werk en ik wil een bladzijde omslaan, dan heb ik soms wel eens dat ik dit doe terwijl ik een masker op heb. Terwijl ik daarvoor dat niet eens heel vaak deed volgens mij. Ik zie ook heel veel klanten die dat doen. Die dan toch even zo gaan en denken, oh nee, dat kan natuurlijk niet. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of jij zelf ook geïnteresseerd bent in de kristallen. Ik ben zelf al geïnteresseerd sinds dat ik heel jong ben. Dat ik de eerste steen toen had gekocht op een marktje. Wat stom, waarom zie ik het nou niet? Oh ja, nou. Dit is een andere soort amethyst. Dit is een Brandenburg amethyst. Maar dit is eigenlijk niet die ik bedoel. Dit is niet degene die ik bedoel. We gaan gewoon eventjes verder zoeken naar de amethyst. En dan zou je zien dat ik hem niet kan vinden. En dat zou echt heel vervelend zijn. Dan heb ik je beloofd. Of dan heb ik het je gezegd. En dan vind ik hem niet. Maar we gaan door. Nee, dit is een spirit quartz. Ja, daar heb ik hem. Verslavingen overwinnen staat erbij. Dit is wel een geslepen steen. Of in ieder geval de bovenkant, de onderkant is wel ruw. Ik hou zelf wel meer van ruwe amethysten. Vind ik zelf mooi. Dit is een klein boekje. Bijna net zo groot als mijn hoofd. En dan pak ik een boek die wat groter is. Maar ook van ander materiaal. Waar toevallig ook kaarsvet op zit. Ik weet niet of je het goed kan zien.
staat op verbeter je mentale en fysieke gezondheid.